En die Spider Day begint met een race. Verkwam is dat één jochte lijn naar de finish. Orenha krijgt wat minder jochtingsgevoel. Maar uiteindelijk hebben ze alle keer de eindstreek. Dan zoeken we nog even naar die fotofinish. Daar zeggen je deze dame als eerste over de lijn draven. Hoe heet hij? Ariana Grande. En wat ken hij? Hij kent haast alles. Alle opdrachten die wij van school het hadden, die doet er. Autonoom, er zit een Raspberry zit erin. Dat is zijn computer, zeg maar. Ja. En daar staan al die programma's in. En dan kun je het net bedenken of dat hij kent wel. Hier gaat Ariana Grande los in de tweede ronde. So you think you can dance. Met het Grutske bouwteam onder knoppen. En deze ingenieurs van de toekomst wat in de spotlight zetten, dat is nou correct het doel van Joert. Wij zitten meestal wat voortstoppen en maken dan hele slimme dingen. Wat de boetewereld geen weet van het. En het is leuk om dat zien te leren nou. Om mensen die eigenlijk dat net weten, maar op deze manier dat toch wel te zien krijgen. En de Grutskes die straalt af van de studenten en ik voor mij. Studenten informatica, bouwkunde en elektrotechniek werken mijlkoor in flinke teams om de robots aan het doensje te krijgen. Alweman. Ja. En dan weer ik wel neder, al die alven. Ja, weer ik wel neder. Hè. We zijn hier 8 weken, de hele week op school bezig. Al die uren werk smiet ik wat op. Because een robot op klompen. Dat het net een eenvoudig putje is, docht zo nou en dan ook wel blikken. Kijk al mensen, is er een gebroken pootje? Wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand? Nou, dit maakt het zo bijzonder omdat het voor studenten gewoon een hele leuke, uitdagende opdracht is. Ze willen graag iets hebben wat ze correct net bij kunnen. Dan moeten ze dus heel veel moeite doen om dat te doen. En ze kunnen er als individu net bij, maar als team kunnen ze er wel bij. En dat zie je waarom in de prestaties die ze hier deelt zetten. En bij dat Brutse poortje komt het oneind, ik wil weer kleer.